elke dag op PNM brengen Anne of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit zich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Dat zou u toch nemen. Dat zag eens moe. En ze rolde voor Nelly en voor mij ieder een zwarte onderboeks van ons jongens in een handdoek. Die in een vlies tussen de boterhammen en het fles ranja terechtkwamen. Nog het appelen en Nelly kreeg het gultjes die ze in haar lakleren portemonnee moest bewaren. Voor de wits maar nooit. Nelly is precies een jaar ouder als ik. Wij, Nelly en ik, mochten vandaag met papa en mam giebelen naar de Efteling. En er was ook een zwembad bij. En mijn zwempak vragen, dat durfden we niet. We kosten ook graag niet zwemmen. Maar met die zwarte onderboksen, tja. Met ons eigen ouders kwamen we niet veel weer als de Koeberg. Zomerdag, daar gingen we dennen rapen in een Helgese bus. Die diende als aanmaak voor het fornuis, hoe op gekookt wordt in die dag. In oude jute meulenzak verzamelden we de ganse middag dennen en onze vaak kwam die later op de middag ophalen met de ponyker. Toch herinner ik me die zomerdagen in de bus als heerlijk. Maar om een ganse dag met papa en mama naar de Efteling te mogen, zonder de rest, dat was bijzonder. Mama Giebelen was bijzonder. Ik heb ooit tegen de schoolars gezegd dat mijn moe ziek was en niet met kon komen en dat daarom mama bij mij was. Ik kwam op dit verhaal toen ik mijn kleindochter van 9 hoorde zeggen dat ze zich van Sinterklaas een BH'tje vroeg. Wat nergens op slijt, was mijn eerste gedachte. Maar gewoon, dat vind ik leuk en anderen hebben dat al lang, zag die wiesnaas. Als ze de kans kreeg, dan schoept ze zich hakkenschoon bij mij uit de kas en klotst op haar mantig met over de plankenvloer. Hakkenschoon, pure magie voor kleine meisjes die druimen over goed zien. Ik ken zo'n meisje heel goed. Dat gevoel, dat ken ik nog. Ons moe die droeg geen hoge hakken. Die liep gans schijven door een vergroeide heup. Maar als tante Door uit Canada op bezoek kwam, dan zat die rooi hoog hakken schoon in de gang bij ons onder het telefoonteufelke. Tante Door die rookte sigaretten, die hij geverfde lippen, die droeg orenbellen en was heel hel van stem. Die kalde nog wel plat, maar heel gek, die woonde al te lang in Canada. En het innigste wat wij van tante Door en haar ome Scheng uit Canada huurden, waren de brieven. Die vaar hel op vuur loos onder het eten. Brieven van blauw doorzichtig papier, vleegpapier. Van een echte Efteling heb ik nog maar 1 herinnering, over dat zwembad. Na de wandeling door het sprookjesbuske, hoe Sneeuwwitje loog te omen achter de roet en de geitjes zich verborgen voor de wolf, wordt het tijd om het water op te zoeken. Papa en mama zoten op een kang in het gras, wie Nelly en ik in die zwarte onderboks het water inlepen. We hebben ons ieder in een eigen kleidhukske omgetrokken en door ons kleier laten liggen. Anger Kinger, die begoste ons help uit te lachen en ook nog in het Nederlands. Nelly en ik, wij zijn toen wie een haas terug ons kleihukske ingevlucht en zonder het te durven zeggen, hebben we door een heel wil neveneind gezeten, gans stil. Terug thuis was er natuurlijk de dringende vraag voor echt zwemgerij. Een vraag die moe niet verstond. Want als ze in het water best zuid nemen wat ze aan is. Mama Giebelen, die hij voor mij de oplossing. Een afgedankt badpak van haar volwassen dochter. Van blauw helanka. En druig paste dat precies.
Nelly kreeg van Ton en Tina, hoe die king en hoes was, een echt badpak met smokwerk. Van vuren was dat krijg een rukske, maar niet echt. Ton en Tina hadden zelf geen kindjes en daarom was Oos Nelly een klein beetje uurkindje geworden. De eerste keer, dat zal al wel een paar zomers later zijn geweest, gingen Nelly en ik op een fiets naar het Roggel zwembad. Wim koos Oos gaat maken. Wij hadden allebei een echt badpak. Het water in Roggel was troebel, dus wij kosten voetelen en zwemmen op één been. Wie is aan het touw? Daar begon ze diepen. Toen moest ik terug naar de kank. Bijna door kwam ik omhoog uit het water. Dat heb ik Sophia Loren wel eens in doen op een film. Maar er was het dat mij hem leeg trok. Mijn badpak hong mij tussen de knieën en er gutste eimers water uit. Krek wie boven uit die plastic cups. Wie ik uiteindelijk terug op de kang ben gekomen, weet ik niet meer.